Dus alle Friesen zijn €1 per stuk. En de kinderboeken zijn €1 per stuk, ook die je daar hebt. Ja. Literatuur, dus, spannende boeken. Zeg maar, heb je ook iets over Nederlands inleert? Heb ik heel veel. Maar dat staat. Ik ben hier terechtgekomen door dingen die ik zelf schrijf en uitgeef. Die verkocht ik ook. Jeugdgedichten, gewone gedichten voor volwassenen, geïllustreerd door een vriendin van mij. En die kwamen op een wonderlijke manier in een galerie in het dorp terecht. En de galerie heb ik, om het verhaal heel kort te houden, die heb ik overgenomen 22 jaar geleden. Die meneer die in de galerie onze dingen verkocht, die kwam in de winter naar ons om nieuwe voorraad te halen. En op een gegeven moment zijn wij hier komen kijken en we vonden een prachtig plekje. En toen zijn we daar een tweedehands boekwinkeltje begonnen in de oude bakkerij. En 7 jaar later kon ik dit pand kopen. En dit pand heeft een betonnen vloer en dat heb je voor boeken wel nodig. Het andere pandje is een van de oudste pandjes van het dorp, maar dan begon de vloer te verzakken door het gewicht van de boeken. Ik heb een boekwinkel genaamd De Boekensteun. Die heb ik 22 jaar gehad en die moet ik nu helaas sluiten wegens fysieke problemen. Het is een plek waar je vooral in de zomer heel hard moet werken en veel moet staan. En ik heb enkelproblemen, ik heb artrose in mijn tenen. Dus je kunt wel de openingstijden steeds verder terugbrengen, maar op een gegeven moment houdt het op. Dus ik ga nu, is de bedoeling dat particulieren nog dit weekend kunnen kopen, want binnen een maand moet het leeg zijn. Waar ben je nou op ziek? Nou, ik ben een groot liefhebber van biografieën. En als er dan zo'n winkel is, dan daar staat vast altijd wel iets moois. En ik ben al dus ook inderdaad bezig van Winston Churchill. Dat vind ik sowieso geweldig. Nou ja, en dan allerlei mannen als de Gaulle en zo. Van die oude staatsmannen. Nou ja, ik vind het is zo zonde. Want ja, de energie die erin zit om het te schrijven, de kennis die erin zit. En dan uiteindelijk als dit allemaal verdwijnt en er wordt natuurlijk steeds minder gelezen. Ja, dat vind ik wel jammer. Dus ja, het is waardevol, vind ik. En hoe groot is de kofferbak? Nou ja, in C5 gaat een hoop, daar kan een hoop in, zeg maar. Alleen of mijn vrouw er gelukkig met is. Zo heb ik hier een paar jaar terug eens meegemaakt dat een mevrouw binnenkwam. Toen had ik net een mooie partij natuurboeken ingekocht. En die zag die boeken staan. Die kreeg een groot hoofd en keek achterom, want haar man liep achter haar. En je kon aan de beweging zien dat ze hoopte dat die man die boeken niet zou zien. Maar die zag ze wel. En die begon te stamelen en die zegt, dat zijn mijn boeken. Die vrouw had zijn boeken ongevraagd naar de kringloop gebracht. Een hele mooie collectie. Daar had een particulier ze gekocht en die denkt, nou daar kan ik wel geld mee verdienen door het aan die meneer in die tweedehands boekwinkel te verkopen. Dus er ontstond een hele ruzie over het feit dat die vrouw ongevraagd de boeken van de man had opgeruimd. Heel ze weer verkocht? Nee, ze zijn ruzie maken de deur uitgegaan. Je kunt het je ook niet goed voorstellen wat je gaat missen, maar ik weet zeker dat ik de mensen ga missen, de contacten.